Dit programma is mede mogelijk gemaakt door T-Tru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, van harte welkom bij de 4e livestream van de Gouden Sambafoon. Een nieuwe ronde, nieuwe kansen en dit keer vanuit een wel heel idyllische locatie in het noorden van onze Zwanen-provincie. Op dit moment is alleen de Gouden Sambafoon in beeld en daarachter een mooi kabbelend beekje, vijver, wie ze het ook wil noemen. Op dit moment kan het wel heel snel gaan, want op de locatie waar we zijn stingen jullie al de afgelopen minuten te rammelen aan de poorten. Dus ik heb het idee dat we een nieuw record gaan verbreken van de snelste live uitzending van de Gouden Sambafoon ooit. We weten. Het is een week vol records. Maar ook een werk van heel veel prachtige locaties. En door de sneeuw die afgelopen nacht hier is gevallen, is het extra idyllisch geworden. Dat maakt het pleitje natuurlijk fantastisch mooi. Onze Twan is uiteraard ook aanwezig. Met zijn gouden scheunkes staat er midden in de sneeuw. Dus ik denk dat zijn kleine teen in een beetje gaat begrijpen vandaag. Ik hoop het niet voor hem. Dus mocht ze dit plaatje herkennen, twijfel niet te lang, stap in de auto, pak de fiets en kom hier. Tot nu toe is het in deze garden wel heel erg rustig. Ik ga verwacht dat we eigenlijk al binnen een minuut de eerste deelnummers zouden zijn, maar het kan snel gewoon. In de verte staat de tweede cameraman klaar om de aankomende deelnemers op te vangen. Ik vind het nog wel heel veel dag rustig. Ik ga al lang verwachten dat we hier immers zouden treffen, want in de reacties op Facebook heb ik al een aantal goede antwoorden gezien. Maar ook heel veel fouten trouwens. Schitterend om te zien. ChatGPT maakt deze week overuren door alle hints. De hints van vandaag worden trouwens 630 voetbalvelden. En de tweede hint wordt recordhouder. Daar moest het mee doen. In combinatie met dit prachtige plaatje moest ze ongeveer weten waar we zitten. Ik zie immers van de productie al een beetje zenuwachtig heen en weer lopen. Ah, kijk, in de verte zie ik een aantal lui sprinten. Die gaan in ieder geval sneller dan Tim gisteren. Want onze Tim in L, ja, dat deed het op zijn ooie dooien. En dat is maar weer. Er moest echt tempo maken, ook al bussen als eerste op locatie. Dat betekent nog niet dat ze de winnaar is van de Gouden Sambafoon. In totaal zijn er 5 puzzeltafels. We hebben tot nu toe maar maximaal 2 puzzeltafels bezat gezien. Ik hoop dat we vandaag ze alle 5 bezat kunnen houden. Dat zou mooi zijn. Onze productie heeft natuurlijk niet voor niks 5 schitterende puzzels per dag gemaakt. In de verte zie ik al een aantal lui lopen. Ja, op deze locatie zijn er meerdere wegen die naar Rome leiden. Dus ook al bussen hier, er moest toch flink het moeite doen om bij ons terecht te komen. Ja, in de verte. Ik weet niet of het een man of een vrouw is. Ik schat een man. En erachteraan ook een man. Oh, sprinten, sprinten, sprinten. Rennen, rennen, rennen.
Dan moesten ze nog wat aan. Dan hebben ze het hele eind gerend. Dan moesten ze ook nog een codewoord zeggen. En dan moesten ze weer terug naar de overkant en dan moesten ze nog een puzzel maken. Ja, ik ga even dicht te doen. Trouwens, op deze locatie ligt er heel veel sneeuw. En het kind ook verraderlijk glad waren. Dus kijk uit. Ook al hebben ze weer witte sneakers aan. Dan nog kunnen ze hier zomaar een smakkerd maken. Ja, de eerste deelnummer komt de brug over. Ja. Ik ga eens even om toe rennen. De beste jongeman, want ik denk dat het een jonge man is. Gewoon ik opvangen. Ja, de beste Sabino. Kom maar. Ja. Door blijven rennen. Ja. En het is een jonge heer. Met de telefoon in de hand. Helemaal rood van het rennen. Goeiedag, met wij heb ik hier het genoegen. Tigo. Ja, die moest doorrennen. Dat is weggevangen. Dat betekent nog niet dat ze 12 hebt gevangen. Pittig hè? Ja. Ze gaat verover hebben. Tigo, waar komt stik vandaan? Oh, de leer. Van Gelen? Ja. En wanneer dacht je, die zit in het noorden? Ja, toen stad al. Bij de X-tent. Ja. Je was al hier naar deze locatie gerend. Ja, de leer. Kun je ons vertellen hoe we zijn? In de kasteeltuin. Ja, in de kasteeltuinen in Arsen. En onder deze Japanese locatie, deze Japanse boog, staat Twan. En dan mag ze het codewoord gaan zeggen. Confetti. Confetti. Dat is het juiste codewoord. En dan kies de eerste sleutel en daar komt de concurrentie aan. Hè? Ja, Dus go. Dan moest we terug naar de overkant. Go. Ik ren met de met. En hier de tweede deelnummer. Ja, dat moest door her. Dat moest een Twan. Nee, dat moest een Twan. Confetti. Dit was ook een Twan, denk ik. Oké, er mag maar één iemand puzzelen. Hè? Ook al best met z'n tweeën, ik ben streng. Goed, Tigo. En de volgende. Ja, er zijn nog 4 sleutels. Succes. En wij lopen hier net mee. Angel, wat ook. Angel en Tigo. Een oorlijk duo uit Gelen. Ja, precies. Ja, uit de wereldstad. Gast in Ars. En dat werd ingehaald door Eme Zaks. Ik hoor aan! Die kwam de 100 meter sprint op de Olympische Spelen. Woe! En Tigo werd ingehaald. Kijk goed, het is hier glad op deze brug. We willen geen gewonden hebben. Nog op. Kan niet. Wordt er door. Vandaan. Goed afste. In de toerswedstrijd Verdaan. En dat was toch de juiste vinger gedaan. Dat past niet. Andere keer staan. Tigo is een tieken of de sleutel erop was. En dat moet en hij kreeg hem open. Tigo heeft hem open. Ja. En ook Daan heeft hem open. Het is een nek-aan-nek race. Ongelooflijk. Puzzelstuk op tafel en beginnen maar. Woe! Tigo, hoe is het met dich? Ja, moe hè? Ze gaat voorover hebben. Doe best samen met Tigo, hè? Dus ze mag niet met helpen. Dik eraan. En dan vanuit zijn hometown Arsen is Begoos aan de puzzel. Ik zie hem wel heel bekende kop. Ja, dat vond ik ook al, ja. Waar is dat? Ik zit dan in Span aan de overkant. En dan komt de derde deelnummer. Hallo, met wie heb ik hier genoegen? Kelly, Kelly, hoe komt het vandaan? goed Arsen. Ook goed Arsen, ook in de toetswedstrijd voor Kelly. Kelly heeft het kistje open en ook zij begint aan de puzzel. Kelly, ben je goed met puzzelen? Soms. En onder druk? Ja. Het beste. Wat is die tactiek? Heel lang hè. En nog zo lang. Gewoon neerleggen en logisch denken. Dat is het devies. En er is ook een vierde deelnummer. Ja, 4 van de 5 tafels zijn bezat. En het ruimde uitkomt voor mij en de productie. Met wij hebben het genoegen. Gerben Pieters. Wij? Gerben Pieters. Gerben Pieters, komt uit. Achtste. Ook uit Arsen. 3 deelnummers uit Arsen, 1 uit Gelen. 3 jullie spelen hier een toerswedstrijd. Best gewoon een puzzel, hè? Ja, weet je hoe je het Ja. Gewoon mij. Wanneer dacht je dat ze in de kasteeltuin? Ja, komt ook helemaal bekend voor. Ja. Ook hij is Begoos. Kelly, wie is het hier? Ja? Denk eraan, dames en heren, er zijn 20 puzzelstukken in totaal. En er maar 16 die op deze puzzeltafel passen. Dus 4 puzzelstukken, er niet erbij. En eens even kijken, Daan. En jong? Ja, dat schud ik niet op, hè. Ja? Je mocht niet met helpen, jonge dame. Sorry, ik ben streng. Je mocht niet met helpen. Daan gaat het prima alleen. Ja, mensen, hè.
En ook hier zie ik immers heel stiekem met kieken. De mocht ook niet met helpen. Oh, ik moet zo overleven. Nee, de mocht, normaal moet ik hem maar niet helpen. En de Tigo, wie is het jong? Oeh. Oh, maar kijk wel om 1111 euro hè. Kom op Tigo. Tigo is op 15% van de puzzel. Daan is op 20% van de puzzel. Kelly. Ja, wat een stress hè. Ooit zo hel moeten rennen voor 1111 euro. Nee, gewoon niet. Maar goed, dan gewoon van de andere toppel. Ik ben die naam kwijt door de stress, jong. Gerben. Oeh, de Upstwan al redelijk compleet. Ja, maar die is goed. Rustig blijven. Niet te snel. En dan kunnen we een vierde deelnummer aan. Dag mevrouw, hoe heb je hier vandaan? Oetwiert. De vierde tafel. Ja, en onze bruin is goed gekomen. We hebben 4 puzzeltafels bezat. Eindelijk, nog 4 dagen. Wat is uw naam, mevrouw? Nancy Oetwiert. Nancy, wie is de puzzelskills gespeeld? Dat snap ik, joh. Dus als vierde hier betekent nog niet dat ze de minste kans hebben op de grote grammofoon, want misschien best wel heel erg goed in puzzelen. Ja, dat herken ik. Vaker, Nancy? Ja, doe nou even. Nog even met rust. Go. Ja, Gerben rijdt voortvarend. Het Twan qua hoofd en lichaam bino compleet. Kelly het oog Twan bino compleet. Ja. Daantje. Oeh, was het weer dan doen? Echt waar? Ja. Maar laat ik niet kennen. Oeh, en Tigo is al bino klaar volgens mij. Tigo gaat op dit moment aankomen. Kijk hier een jong uit Geleen, 3 nu uit Arsen en 1 uit Weert persoon. Zo maar kennen. Wie deed Tigo? Ja, goed. Ik zie hier en daar wat foto's, maar dat mag net niet druk. Hij ziet er goed Oh, in. Tigo, dit is heel dichtbij. Bist ze klaar, moest ze de hand omhoog steken en dan komt de hoofdjury langs. En dan pas mocht ze naar de finale ronde. Laat even op de Maar er kan nog van alles gebeuren. Daan is goed op weg. Kelly is goed op weg. die even in orde. Gerben Goed. is steeds beter op De weg. sambafoon. Nancy, ja, gewoon doorlieven gewoon. Nooit opgeven. En wat hier, er is hier nog wel. Oh man, wat een... Oh, en een puzzelstuk vult die bino in het water. Kijk hier, Tigo. 4 stukken er nebie. Ik hou ze wel even vast. Ja, oh. Ga je de Tigo weren? Ga je de Daan weren? Ga je de Kelly weren? Ga je de Gerben weren? Ga je de Nancy weren? Wordt het Arsen? Wordt het Geleen? Of toch Wiertsch? Oh, hij wordt bino door, maar hij moet toch een paar puzzelstukken omgooien. Dat mocht niks zeggen. Ik ben heel streng, dat mocht niet zeggen. Tigo kent het prima alleen. Oh, Daan. Kom op, jongen. Klaar. Ja, Tigo, het als eerste de puzzel af. Dat denk ik dat de hoofdjury komt nu kijken. Dat is fout. Tigo, hij is niet goed. Oh, man. Wij hebben dit verzonnen. Ongekend, wat een spanning. Kelly is ook al bino klaar. Tigo heeft een bino af, maar toch niet. Heb ze nog alle kans. Kom op, Kelly. Ik laat ik met rust, Kelly. En Gerben gaat over de helft. Nancy. Oh, Nancy. Wordt het een eindsprint van Nancy? Oh, Kelly. Oh, nog 2 stukken hebt ze hem. Kelly heeft nog 2 stukken nodig en dan kent ze naar de finale ronde. Maar Tigo is ook bino klaar. Ja, als het zus, dan heb ze hem. Ja, ik weet wat ze moeten doen, maar... Ja, Kelly is klaar. En naar de hoofdjury. Ja, dat is goed. Ja, Kelly! Go! De beste nog niet! Je moest er van! Go! Ja, de moest er van doen voor de finale vraag. Kom op, Kelly! Kijk, de sambafoon in Arsen blijven. Ja! Goed. Ja, en het was nog weggegooid. Over een brugje. Het is gedaan, Kelly. Goed. En rechtsaf. Ja, en Kelly. Dat is een rap, hè? Kom op, Kelly. De bus nu 40 meter verwijderd van de gouden sambafoon. En 11 euro. Wat we gaan druimen, was de finale vraag groot hebben. Come on, Kelly. Dit is die moment.
Ja, kom de liggen maar. Ja, we gaan terug naar de Japanse tuin. En dan staat onze Samurai Warrior Twan met de gouden koffer. Oké, nummer 2 komt eraan. Hou je min, hou je moed. Die komt de finale voor. Ja. Heb ze dat fout? Ja. Moet ze terug naar de puzzel. Ja. Dan mag ze maar 1 handje wat geven. Ja. Zwaard staat op de achtergrond, waar het Twan op staat op de foto, afgebeeld. De kerk. De kerk. De kerk. En de kerk is het goede antwoord! Ja! Kelly Oedars is de winnaar van de 4e gouden sammofoon. Olé! Dupsum! Hoppa! En nu is ze wel al, hè? Oh ja, zeker. Nou kijk, protten. Bijna. Protten, kalk en allemaal. Protten. Kelly, de check is van dicht, pak hem maar eruit. Ah, top. Nou. Laat hem eens zien aan Arsan omstreken. Woe! Yes! Kelly, ongekend. Was hij Ja. als tweede of als derde? Ik denk zelfs 40 of 50. Nou, ik de derde. Ja. Tigo, Maar ik heb er een paar heen gehaald. Tigo stop. The winner takes it all. Thanks. Tigo, kom even erbij, jong. Want je hebt zo hel gestreden. Dus, oh man, ik heb het echt niet te doen, jong. Ach ja, maakt niet uit. Wie vult dat nu? Ja, shit hè. Ja. De sportvlog, wat gaat er door de ger? Nou, verlees. Ja. Maar Ach ja. je bent een goede verlezer. Yes, hoor. Dan feliciteer maar even de winnaar. Shit. Ja, thanks. Ja. Jammer jong, oh dat was als eerste hier, helaas. En dan zie je maar weer, hè. Als hij als eerste aankomt, betekent nog lang niet dat ze heeft gewonnen. Maar Kelly, Ja. Kelly die heeft hem gewonnen. Ja. Wie wist ze te werk gegaan? Wie wist ze hier terecht gekomen? Nou, ik kreeg vlag bij mij op Facebook en toen dacht ik, dat kost wel eens artsen zijn. En toen heb ik mijn vriend chat gevraagd en ik kwam inderdaad ook al in de Dat buurt. is niet de enige. Ja, I know. En toen reed ik heel langs en toen dacht ik al, ja, of misschien het grenswater of hé. En toen zag ik er een paar staan. Ik dacht, beter parkeren een keer. Ja. Maar was een flink aan het rennen. Goed, ja, goed, ik ben op Boeterooi, maar geen al helemaal dingen. Ja, Ja. ja, Kelly, het moment is toch. Ik ga nog de gouden sammofoon geven. ja. Ik ga hem pakken. Hij is heel zwaar. Zeg alvast. Kelly, van harte gefeliciteerd. Je hebt de 4e gouden sammofoon gewonnen. En dat gaat die nog neer. Ja, Ja. dank je. Laten we eens even zien. Scherven doet. Woe! Dit heller. Kom op. 3, 2, 1. Yay! Zo klinkt de winnaar van 1111 euro. Ja. Oh, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor het kijken naar de 4e livestream van de Gouden Sambafoon. Theo, kom even erbij. Ja, vind je toch een beetje zielig. Ja. Vind je toch een beetje zielig. Ja, goed. Wil ze de nummer 2 waren wie Tigo of de nummer 1 waren wie Kelly? Goed artsen. Nou, dan moest ze ons blijven volgen op onze social media kanalen. We zijn er morgen nog, zaterdag en zondag. En dan maakt ze nog alle kans op de felbegeerde Sambafoon! Gouden Sambafoon en 1111 euro. Ja. Ik ga dik het slotwoord. Ja, nou, ik zou zeggen, kom er aan het drinken van mij en artsen met de camera. Goed, dankjewel. Ja? Dat is goed. Zou ik Waar zeggen is doen. trouwens die 1111 euro aan besteden? Ja, dan kan ik een heel grappig antwoord geven, maar de kids gaan ook mee, dus ik denk dat die 111 euro wel sowieso aan cola en de chips op Zeg, dat zijn heel veel tieten chips en cola. Ja, en Ja. beer. Geniet ervan. Ja, ik heb goed. Zal ik even de groetjes doen, dit is die moment. Ja, aan mam, die heeft mij geluisterd op de radio. En natuurlijk aan de kindjes, aan Demi en Nout. En mijn vriend die toesblieft, mijn man die toesblieft, dus kan ik fijn gaan drinken en hij pas op de kids. Dus dat is goed. Kelly, Tigo, dankjewel. Ja, dank Kom je. van. Ik ga even de wonden likken. Ja, dat is goed. Ja. Kelly, kom voor het vieren. Dank je. Doe ik maar nog 2 chips en dan ga cola. Ja. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.